Yo mensen, welkom bij een nieuwe aflevering van mij, Hans de West. Vandaag hebben we een nieuwe extra aflevering van Random Game. Vandaag doen we Deep Space Galaxy. Waar houdt het in? Ja. Het is eigenlijk een soort... net uit. Pas een paar dagen. Het is al even aangekondigd. Maar wat houdt het in? Het is eigenlijk een... gewoon, je gaat minen, tenminste, je gaat, ja, wat ik weet is, je gaat minen naar ores. Dus, je ziet al, ik heb mijn pickaxe, ik heb flares om het gebied te verkennen, maar ik heb ook wapens, zoals een machine gun, een pistol, een zipline, en een shield. Ik heb ook granaten en een zaklamp. Nou, hold bijvoorbeeld ook, ja. Ik heb dit al een paar keer eerder gespeeld, tenminste. De intro. Ik heb nog 0 keer goud gevonden. En je hebt hier ook een scanner. Waar je alles mee kunt scannen. Scannen. Als je dit vaker wilt zien, abonneer even en like zeker deze video. Er zullen de komende tijd waarschijnlijk nog wel extra video's komen. Oh. Omdat ik heb nog heel veel games te spelen. Mogelijk om nog te spelen. En, dit is eigenlijk een soort, ja, hoe kun je het zeggen? Een robotje. Die met jou meegaat en daar kun je eigenlijk al je resources in stoppen. Oh hey, I find some gold. Eindelijk, ik heb het goud gevonden. En dan zie je al rechts, je kunt mule. En dan druk de intro. Deep Rock seriously need to invest in some better equipment. Ja, de game is wel klein op die gast die speelt. Sorry. Klein beetje. Goed te schelden. En agressiviteit. Ik kan lekker sprinten. Oké, I gotta locate some brown dirt and dig through it. Ja. Ja. This job better be worth it. En nou. Dus er komt dat ding er wel doorheen. Ik weet niet hoe dat ding op het terrein past, maar deze rode, zoals je ziet, zijn er om voor HP te krijgen. What is this crap they've equipped me with? En wat ik net al zei, de zipline. Is niet mee sneller, maar hey, het werkt. Want dit is, weet ik eigenlijk niet zo, ik dacht iets van dat je extra shield kreeg, maar... I like the sound of that. Te sloven, maar ik zie niet echt dat je resources krijgt. Dat vind ik ook. Ik vind het grappig. Hoe heet je eigenlijk? Mule. M-U. Wacht. Oh, Mully. Mully. Wat een grappige naam. En dan gaan we weer doorhakken. Leggen door de sand. Equipment. Ja. Yeah. Primary en secondary. Even voor HP, want. Well done, you're doing fine. Your objective on this training mission is to find and mine 100 units of Morkite. Get to it. Moet een Morkite gaan minen. Nou. Mine the Morkite deposited in the mule. Kijk, we kunnen het minen, maar ook wel ook. Het naar beneden knallen. Maar zo'n mine is eigenlijk het meest sneller. Als ik ook een beetje ammo te verspillen en zo. I'm full. Heading to the mule. I got the deposit. Kom, Millie. Dankjewel.
En we kunnen weer verder. Ho. Nice. Heb ik dan alles? Bijna. Nou heb ik alles toch? Ja. Here we go. Alert! Defense barriers have been breached. We have a horde of enemies heading in your direction. It was a pleasure meeting you. Hope you'll get an honorable death. Baby. Time to show what I'm made of. Dus ik word al doodgewenst. What will we have? Spiders. Watch out! Hallo, schieten. Okay. Easy. Oh ja, je machine gun kan net als de meeste games overheaten, maar... Gaan we dat gebruiken, hè? Ik wil zeggen, werken is hetzelfde. Ja, grappig. Ik wist dat je het in je had. Let's continue the training. That mission control guy better bloody lay off me once I earn my place. En Bert. Oh ja. We kunnen de map zien. Het is eigenlijk best wel gaaf gemaakt. Mully is een blokje. This is all you need to know. Now retrieve the rest of the Morkite and finish the mission. If you forgot something and don't know how to continue, check your miner's manual for more details. Okay. Maar deel deze game bestaat uit space mining. A chance to learn the ins and outs of this job in my own pace. Kijk, wow. Ik vind het wel iets hebben en leuk. Ik ga het zeker vaker spelen. Good time. Die, worthless crystal. Good times. Die, Backward. Worthless crystal. All the crystals. This is fun. I have iets van die crystals, ik weet niet. Call for Molly. Oh. Nee. Worthless but fun to destroy. Oh ja, yeah. Worthless but fun to destroy. Ja, yeah, dus je hebt helemaal niks in die dingen. Now we're going strong. Goh, iets. Players, recharging. Alsjeblieft. Eet mijn vogels. Oh god. Run for cover. Oh. Easy. Eat lead. Zijn gewoon easy. Is die iets nog bovenop? Nope. Jammer dat er geen jetpack of zo in zit. Zo had wel een toevoeging kunnen zijn. Leuke jetpack. Hey. Found it.
En we hebben hier nog meer. Time to deposit. Come here. Come, Willy. We need you. Wat een leuk robotje. Sound the hatch. Possible work, miner. You'll be a good fit for our operations, and management will be pleased that they were correct in putting their faith in you. Return okay, to base, and let's get you into the fray properly. Press the button on the mule to call in the escape pod. To deposit in the mule. Gaan het eerst even alles legen. God damn it, there's a pebble in my boot. Ik vind de reacties van Nika van mijn character rollen hilarisch. Gewoon legendarisch. Gewoon legendarisch. Oké. Okay. Heb ik alles? Nope. Is er nog meer? Niet meer? Oh. Zo, nou is er niks meer. The tin can is surely hungry today. Zit hier nog iets? Oh, hier zit nog meer. Ja, kom maar, Willy. Where is that damn? Ik wil het zeggen. Nou, we gaan lekker naar huis. We're sending in the drop pod. Head for LZ. Oké, okay, dank je. Nou, daar is hij. Even nog wat HP pakken. Drop pod has arrived. The mule has been called back. Mm-hmm. Follow Molly! Drop pod departing in T-minus 5 minutes. Molly! Wat was dat? T-minus 4 minutes. Ja, oké. Okay. Nou, kom, Willy. Let's get out of this hill. Suck on this, you freak of nature! Yes, look at this. It's about to blow up! Willy is binnen, dan gaan wij op. The mule has been successfully retrieved. Ja, dank je. Team, the drop pod won't hang around forever. En dan gaan we weer terug naar basement, denk ik. Mission status complete. Nice. Miner. Die onze character, Jezus. Hazard bonus. Primary objective, secondary objective. Heb ik een secondary objective? Voor mij niet. Nee toch? Wel, ik vind het wel gave graphics. Het zijn wel gave graphics. Congratulations. Nou, dank je. Signing on for Deep Rock Galactic Miner and welcome on board.
Ja, ik heb early access. Then proceed to the mission selection terminal and select your first mission. We're looking forward to seeing you in action. Even kijken, key performance. Dit is hoe lang ik bezig ben. Oké, even kijken. Oh, kunnen we hem customizen? Oh nee, wacht, we kunnen kiezen. Scout. Let's move it. Wacht. Driller. Met flamethrowers. De engineer. Met een gekke shotgun. En explosives. Dan de gunner die ik nou had. Die hoort te kunnen vliegen, maar... En de scout die kan... Afraid of the dark. No need. You got me. Lichtbal schieten. Ja, flare gun gun. Griffling hoekje. Ik denk dat ik nog even bij de gunner knife. Ho, correct. Ho, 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 ho. Ja, daar ging mijn FPS. Maar... Kunnen we ook naar buiten? Dank je. Kut. Leuke toevoeging. Please just let the barrels be. As fun times go, there are better options available. Nee, gewoon kikker. Memory hole, ja. Is het hangar? Maar dit is een single player en multiplayer game. Dankjewel, Lift. Nou, we wilden echt niet weten waar ik naartoe ga. This area is under construction. Please turn around. Oh, is under construction, dus die komt nog wel in een update. Denk ik. ik denk dat dit de bedoeling was. Ik kan maar in een jet engine kon springen. Maar ik wil eigenlijk naar buiten. Look at this. Daar heb je echt wel werk in gestoken hoor. Jezus. Echt fucking vet. Maar. Hey, Muli 2.0 of zo. We hebben Muli 3.0. Wacht, you must promote at least. Oh, moet een character promote, oké. Okay. Oké. Okay. Dan is de vraag welke gaan we promoten. Hey, een store. Hallo. Oh. Niet hoog genoeg ranking. Oh. Nee, is dit echt een ding? Lekker timing. Not again. Oh, oké. Okay. Hey. Oké. Nee. Nu. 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 Kijk, als hij aankomt, dan moet je. Even door. Nee. Jammer. Dit is de... Oh, we hebben een jukebox. Dat is 2 credits, oké. Can't stand still with this. Oh, god. Oké, dat is wel een leuke toevoeging. Ik ga eigenlijk hier naar beneden springen. Oh, dit is de shop. Even kijken. Nou, dit is heel... Je kunt heel je character customizen. Oké. Okay. Minor trade.
Simon bocht. Ja, ik ben even alles nog een beetje aan het ontdekken. Oh, deze is empty, dus waarschijnlijk voor medespelers. Kijk dit. Oh, dit is een medical. Oké. Okay. Dit is voor mij. Ik krijg customizations. Oh, lol. Niet eens. Ja, ik heb er maar één. Oké. Okay. Toch eigenlijk benieuwd naar die andere characters. Ja, ik heb maar één loader. Deze ziet er veel soepeler uit. Ik vind ze noem deze man. Obstacle! More like a granite smoothie once I'm done. Ah. I'll kill anything with more legs than two. Simon bocht, hier moet ik zijn. Oké. Objective, welkom miner. Congrats, ja. Yeah. Oké. Okay. In the follow series of mission, ja. Yeah, you will, oké. Okay. Nou, dan beginnen we met missions. Even kijken, ja, solo. Drop pod is ready. Time to leave. Oh. Let's go. Nou, dat was even 3000 kilometer waarschijnlijk. 3,7 kilometer. Oh, dit shot vind ik wel gaaf. Nou, als jullie nog wat over deze game te zeggen hebben, van ups, let me know. Always let me know. Remember, leave no one behind. Oké. Okay. Hey. We're sending you in deep, so be on your guard. Scanners indicate particularly rich veins of morkite and gold further down. Bring it back, boys. Yeah, I create government laser. An all-purpose drone nicknamed Bosco. Bosco will assist you on this and other solo missions. You can have Bosco help you check out places of interest. You can mine minerals as well as fight the good fight. Should you be so unfortunate as to go down, he can also revive you. Put him to good use, and he will do half the job for you. Oh. Krijg ik crystals? Nee. Jij bent healing. Give me some light. Look there. Okay. Nee, hier heb ik niks. Maar ik zit vast. Ja, wat gaan we doen? Ik denk, top. We moeten die kant op. Ik wil verder. Ik weet begon niet waar ik naartoe moet.
Wacht. Bosco, find it! Go, Bosco! Find it! Oh. Give me some light right here. Ja, hierachter is iets. Of hier moeten we verder. We zijn er bijna. Het is hier wel erg zoutig. Have to wait for flare recharge. Right there. Oh, ik moet die bloemen verzamelen. Ah. Alright. Ik hoor monsters. Just saying. Mijn slaaf, kom op. Maar je krijgt hem dus alleen in solo missions. Maar hij doet dus alles op zijn gemak even minen. Hij zegt mine dat en hij doet het. Het is niet in het netjes mind, dat is iets anders. Light it up! Hier. Thanks. Thanks, Mully. Kijk, je kan er zelf bij, dan hak ik het zelf maar even. Mully! I'm old lady. I've got all day. Ik weet niet eens hoe die meer heet. Ja, we noemen hem Little Muddy. Little Muddy. We noemen hem wel Harris. Harris! Dank je. Thanks, Harris. Thank you.
Alsjeblieft. Gewoon een nuke op hem. Oh god. Oh god. Thanks, Hera. Bosco, you are thanks again, Hera. Jezus, dit had ik niet veel zien aankomen, maar dit. Gewoon destruction? Nee. Feel much better now. Players, not ready yet. Daar kom ik vandaan. Ja, ook ik nog. Ja, ik heb helemaal geen overview meer. Alles is geëxplodeerd. Maar ik denk dat ik voor hier de video afsluit. Het is alweer een heel lange video. Dus als je dit nou vaker wilt zien, abonneer, reageer en like zeker deze video. En dan zie ik je weer de volgende keer van Deep Collectors. Nee, Space Collectors of een andere game. Bye mensen. Nou, nog een klein beetje het einde. Dus ja. Oh. Mijn mic. Drop pod departing in T-minus 4 minutes. Ja, dat snap ik. Dat snap ik. Ja. Tussenstand is ja, wapen is leeg. Ook dat nog eens. Zo. Drop pod departing in T-minus 3 minutes. Ja, oké. Dat snap ik, maar als ik hier heel blij nog aangevallen word, dan gaat dat moeilijk. Jezus. Waar de hel ben ik? Ik ben zeker bang dat ik het niet ga halen. Snap ik, maar waar de hel moet ik heen? Zo ouderwets. Ik zou god niet weten waar het zit. Ik ga het waarschijnlijk niet redden. Komt de tempo lang na die. Departing in T-minus 1 minute. Ja, dat snap ik. Ik doe mijn best.
Ja, dat snap ik, maar ik zit vast. In dit geval had hij nul... Ja, dat weet ik nooit. Gewoon als ik heel te vast zit. 10 seconds to take off. Ja, dat is het. That's one for the books. Retrieving escape pod. Ja, kijk. Ja, mission start failed. Ja, tuurlijk failed als ik de weg niet meer terug weet.